weer een nieuwe video voor jullie. En dit keer zijn het de favorieten van de maand april. Ik weet niet helemaal zeker of alles ook echt van april is, omdat ik al een tijdje geen favorieten meer heb gedaan. Dus het is gewoon van de afgelopen tijd, zeg maar. En het is dus ook best veel. Dus laten we maar meteen beginnen. Allereerst heb ik wat lipsticks die ik graag wil laten zien. En dat zijn deze drie van verschillende merken. Allereerst een lipstick van het merk Artistry, een merk waar ik nog niet bekend mee was. Maar ik heb er een paar lipsticks van mogen testen. En deze vond ik persoonlijk het mooiste. En het is een mooie roze, een warm roze kleur. Een beetje een roodroze kleur eigenlijk. En deze is niet zo heel dekkend. En dat hoort ook zo. En dat vind ik juist wel mooi. Dus hij is niet zo heel fel. Ja, hij is wel fel. Maar niet te. Het is best wel een kleurtje die je iedere dag gewoon kan dragen. Volgens mij hebben ze geen namen. Dit is gewoon kleur 55. Maar ik vind het echt een hele mooie lipstick. Hij blijft niet zo heel lang zitten. Maar ik vind hem toch wel erg mooi. Dus die is zeker favoriet. Dan een lipstick van Essence. En dit is de kleur Coral Calling. En zoals de naam al zegt is dit een hele mooie warme koraalkleur. Echt super mooi. Ja, deze staat gewoon echt heel, heel tof nu. Met, ja, het is natuurlijk lente. En dit is echt zo'n mooi zomers lenteachtig kleurtje. Ja, die vind ik wel echt heel erg tof nu. Dus die is ook zeker favoriet. En dan als laatste heb ik nog een lipstick van Flormar. Flormar is vorig jaar geopend in Amsterdam, de eerste winkel. Het is een Turks cosmetica merk. En deze lipstick vond ik echt heel erg fijn. Ook deze hebben geen namen. En dit is DC35. Ja, wat dit voor kleur is. Het is een beetje roze, maar het neigt ook een beetje naar paarsig. Ik vind het een moeilijke kleur, een beetje autoroze ook. Ik kan het niet goed omschrijven, maar ik vind het een hele mooie kleur. En hij heeft ook best wel veel glitters in zich, wat ik ook wel apart vind. Ja, ik heb hier ook een review van. Dus daar zal ik even naar linken. Dan kun je dat ook nog even bekijken. Maar ik vind deze in ieder geval heel erg mooi. Dan heb ik twee nagellakjes die ik erg leuk vind. En de afgelopen tijd is wel echt de tijd geweest van de sand nagellakjes. Die heb ik ook eigenlijk bijna alleen maar gedragen. En daarvan heb ik er twee die ik er echt heel erg mooi vind. Dat is als eerste eentje van Catrice. De Crushed Crystals. In de kleur Shooting Star 03. En dit is echt een redelijk felle roze kleur. Die ik echt heel erg mooi vind. Hij, ja. En zoals je misschien ook wel aan het potje kan zien is die al best vaak gebruikt. Ja, dit is echt een hele mooie kleur. En echt mijn favoriet. En dan nog een zand nagellakje. En dat is eentje van Miss Sporty. De Crush On You 3D Texture lak in de kleur 063. En dit is een, wat is het, een beetje oranje koraalachtig. Hij is echt enorm fel, maar ik vind hem echt zo mooi. Het schijnt een dupe te zijn van een kleur van OPI. Ik weet even niet meer hoe die kleur heet, maar ik zal het er wel even bij zetten. Maar ik vind deze echt super mooi. Die heb ik ook meerdere keren gedragen. En deze is ook gewoon echt heel leuk voor de lente en de zomer. Dan heb ik ook iets om mijn nagellak mee af te halen. En dat is dit Body Benefits Nail Care Nail Polish Remover potje. En dit is zo'n potje met een spons erin. Dat je alleen maar je nagel zeg maar weer in hoeft te draaien. En dan gaat het eraf. Voor zandnagellak werkt het eigenlijk niet. Want dat is zo heftig. Dat moet je echt wel met gewone nagellak remover zeg maar afhalen. Maar voor normale nagellak is dit echt perfect. Je hebt binnen no time heb je je nagels schoon. Ik vind deze erg fijn. Om nou te zeggen dat hij echt heel erg favoriet is. Nee, maar ik wilde hem toch even laten zien. En waarom? Deze komt van de Action. En die kost iets van, wat was het, 69 cent denk ik of zo. In ieder geval heel goedkoop. En ik heb een tijdje die van de Hema gebruikt. En die vond ik net zo fijn als deze eigenlijk. Maar die is 4,50 €. Dus vandaar dat ik hem toch even wilde laten zien. Omdat dit gewoon echt een hele budget variant is. Dus die is erg fijn. Dan gaan we verder met de handcreme. En dat is de Absinthe Purifying Hand Cream van The Body Shop. Ik heb deze in de goodiebag gekregen van de fotografie workshop, als je dat nog kan herinneren. En ik vind deze echt heel fijn. Ik neem deze eigenlijk nu standaard mee in mijn tas. Omdat hij zo klein is qua formaat en gewoon heel handig om mee te nemen. En hij ruikt ontzettend lekker. Dus dat is wel heel fijn. En daarnaast trekt hij ook heel snel in. En dat vind ik wel fijn voor onderweg, zeker. Dat je gewoon meteen weer verder kan met waar je mee bezig was. En dat je niet hoeft te wachten
totdat die handcrème eigenlijk eens een keertje in is getrokken. Dus ik vind deze heel erg fijn. Daarom favoriet. Dan een body lotion van Knijp. En dat is de Knijp Patchouli Rust en Balans Body Lotion. En er staat echt een behoorlijk zweverige tekst op. Toen ik die voor het eerst las, toen had ik echt zoiets van... Nee, weet je, ik ben niet zo zweverig. Er staat echt zo van... Blablabla, brengt de geest weer in balans. En dat soort dingen. En dan denk ik van, nou, het zal wel. Maar het is echt een hele fijne body lotion die me echt een soort van rustig maakt of zo. Ik gebruik hem dan ook graag voor het slapen gaan. Ik weet niet, ik word er gewoon rustig van. Dus op zich zit er wel wat in, ondanks dat ik niet zweverig ben. Maar ik vind het wel, het is een hele lekkere geur. Dus de geur van patchouli. Een geur die ik nog niet kende, maar ik vind hem erg lekker. En hij blijft ook lekker lang hangen. En wat ik ook heel handig vind, is dat hij in een tube zit. En niet in een pot. Dus dat niet dat, dat de hele body lotion tussen mijn nagels en zo gaat zitten. Want ik heb vrij lange nagels. Dus dat is echt super handig. En wat ook heel fijn is, is dat hij heel snel intrekt. Dus ook dat is heel fijn. Dus ja, voor de lente zomer is dit toch wel een hele prettige variant. Ik heb op dit moment iets minder verzorging nodig. Dus een body butter van de Body Shop is nu gewoon een beetje overdreven. En nou ja, dat trekt niet zo snel in en zo. Dus ik gebruik nu liever dit. Dus die is heel fijn. Dan heb ik ook een nieuwe favoriete parfum. En dat is een budget parfum. Het is de Master Perfumer. En dan in de geur Cherry Bloom. En dit is een parfum van de Kruidvat. Ik heb er al eentje eerder van gehad. En dat is Violet Orchid, als ik het goed uit mijn hoofd zeg. Die vond ik ook heel fijn, maar ik vind deze vind ik nog lekkerder. Het is de geur van Raspberry, Cherry Blossom en Blonde Wood. En ja, ik vind hem echt heel erg lekker. Hij is lekker... ja, ik vind het heel moeilijk om geuren te omschrijven. Maar hij is in ieder geval heel erg lenteachtig. En met bloesem, dus dat is echt een heel lekkere geur. Ik vind ook nog steeds dat de verpakking, het flesje, echt heel leuk is. Dus ja, daar doet Kruidvat het wel goed mee. Dus die vind ik heel fijn. En hij blijft ook best redelijk lang zitten. Ondanks dat het een budget parfum is. En ondanks dat het een eau de toilette is. Dus dat is ook heel fijn. Dan heb ik nog een tonic die ik de afgelopen tijd heel vaak gebruikt heb. Eigenlijk bijna iedere avond. En 's ochtends ook wel een aantal keer. En dat is de HEMA It's My Beautiful Skin Day Hydrating and Mattifying Cleansing Tonic. Voor de Normal Combination Skin. Een hele mond vol. Maar ik vind hem echt heel fijn. Het is onderdeel van de nieuwe It's My Beautiful Skin Day lijn van de HEMA. Goedkoop in ieder geval. En hij doet gewoon echt zijn werk heel goed. En wat ik vooral prettigst vind is de geur. Die is zo lekker. Je voelt je meteen, nou als je je make-up eraf hebt gehaald en zo, voel je je meteen lekker fris en schoon zeg maar. Het is echt zo'n hele lekkere geur. En ik vind de verpakking trouwens ook best mooi. Voor een HEMA budget product. Ja, ik vind het de nieuwe lijn echt leuk gedaan. Dus die is ook favoriet. Ja, en dan komen we bij MUA of MUA, hoe je het dan ook wil noemen. Make-up Academy. Dat sinds een paar weekjes, nou nog niet eens denk ik, bij de Kruidvat verkrijgbaar is. Ik heb een paar dingetjes gekocht. Niet zo heel veel, want ik was niet zo heel erg onder de indruk van alles. Maar ik heb wel in ieder geval dit paletje gekocht. En dit is een oogschaduwpaletje, de Extreme Metallics in de kleur Celebrity. Ik wilde eigenlijk die oogschaduwpalets, Undress Me heet die geloof ik. Maar die zijn de hele tijd uitverkocht. Dus dan heb ik maar dit oogschaduwpaletje meegenomen. Want die sprak me wel aan, omdat ik paarse oogschaduw heel erg mooi vond. En dit is een doosje met een mooie paarse oogschaduw. Dus die nam ik mee en ik vind hem zo fijn. De pigmentatie is echt super goed. Echt heel goed. En de kleurtjes zijn gewoon heel mooi. En ja, ik heb hem gewoon heel vaak gebruikt. Want het is heel simpel. Met 4 kleurtjes kun je heel makkelijk een look mee maken. Dus dit is ook nog eens handig om bijvoorbeeld mee te nemen als je een weekendje weggaat of zo. Kun je gewoon makkelijk een look mee maken. Ja, ik vind hem gewoon echt heel erg mooi. Ja, het blijft goed zitten. Pigmentatie is goed. Dus ik heb hier verder echt helemaal niks op aan te merken. Echt een fijn product. Dan is het tijd voor blush. De afgelopen tijd is best wel een tijd geweest voor blushes wat mij betreft. Ik heb heel veel nieuwe blushes in mijn collectie. En daarvan heb ik er 3 uitgekozen, want ik vond dat ik er niet meer mocht kiezen. Dus ik heb 3 favorieten gepakt. En de eerste daarvan is de Essence Blush Up Powder Blush in de kleur Pinky Flow. Dit is zo'n ombre blush en ik vind hem echt heel erg mooi. Hij heeft dus donkerroze en lichtroze.
En ja, ik vind hem echt super mooi. Hij is mat, wat ik ook wel eens leuk vind. Omdat heel veel blushes shimmer bevatten. Of nee, in ieder geval iets. En deze is gewoon helemaal mooi mat. En dat, ja, dat vind ik eigenlijk wel leuk. Ja, en de kleur is gewoon heel mooi. Lekker fel roze. En ja, dat vind ik eigenlijk bij mij wel heel erg mooi staan. Dus die vind ik heel erg fijn. Hij is ook goed gepigmenteerd. Je moet eigenlijk juist oppassen dat je niet te veel blush op doet. Dus ja, dit is een hele fijne en ook een hele goedkope. Dus die. Dan heb ik eindelijk de welbekende Sleek Rose Gold Blush. En die kon dus ook echt niet ontbreken in mijn favorieten. Dus deze prachtig mooie blush. En deze is... Oh, ik snap gewoon niet dat ik deze niet eerder besteld heb. Want hij is zo mooi. Hij is goed gepigmenteerd. Hij staat gewoon heel mooi en hij blijft heel goed zitten. Dus die is ook echt een grote favoriet. En hij was iets van, wat was het, 6 euro of zo? Of net iets meer, ik weet het niet. In ieder geval ook een mooie budget blush. Dus die kan ik ook zeker aanraden als je hem nog niet hebt. En dan mijn meest favoriete blush. En ook de duurste. En dat is de MAC Mineralize Skin Finish in de kleur Stereo Rose. Mijn allereerste MAC product, ik heb er ook een review van geschreven, dus zal ik even hier onder linken. En ik vind deze zo verschrikkelijk mooi. Hij is echt geweldig. Gewoon de glans die hij heeft, alles. Hij staat gewoon echt super mooi. En hij blijft echt heel goed zitten. Het pigment is goed. Ik heb hier alleen maar goede dingen over. Ja, dit is echt gewoon een prachtige blush. En zeker voor deze tijd, het is echt een beetje wel een lenteachtige, zomerachtige blush. Dus die. En dan heb ik nog een highlighter van Makeup Academy. De Undress Your Skin Shimmer Highlighter. Het is echt een super mooie highlighter. Hij is niet te heftig. Maar precies goed voor net dat beetje extra glans wat je dan graag wil. En dat was mijn telefoon, sorry. En die gebruik ik dan ook heel graag in combinatie met die Essence Blush. Die ombre blush. Daar vind ik hem echt heel erg mooi bij. Dus deze is echt super fijn. Wat wel dus een beetje jammer is, dat de verpakking al kapot is. Hij is hier, ja, ik weet niet, afgebroken of zo. Ik kan hem gelukkig nog wel dicht doen. Dus het is niet zo dat het bovenkantje eraf valt of zo. Hij kan ook gelukkig wel dicht, maar ja, echt handig is het niet. Maar toch in mijn favorieten, want ik vind het gewoon echt een hele mooie highlighter. Ja, dus die ook in mijn favorieten. En dan tot slot heb ik nog één non-beauty product. En dat is een geurkaars. De Bolsius Aromatic geurkaars in de geur French Lavender. Ja, ik ben echt dol op de geur van lavendel. En ik zag deze staan bij de intratuin. En toen dacht ik, oh, die moet ik hebben. En hij ruikt echt goddelijk. Als je van lavendel houdt, dan is dit zeker een aanrader. Hij is ook niet duur. 2 euro zoveel, geloof ik. En ja, ze gaan best lang mee. Ik heb hem al best een aantal keer gebrand. En hij is nog niet eens op de helft. Dus dat is heel fijn. En wat ik ook fijn vind sowieso aan de Bolsius geurkaars. Is dat ze aanwezig zijn, maar niet te. Want ik heb een vrij kleine kamer. Dus als ik zo'n hele aanwezige, echt zo'n ja, sterke geurkaars neerzet. Dan is dat al gauw too much. En dan ja, doe ik hem eigenlijk meteen ook alweer uit. Deze is echt perfect daarvoor. Dus ik vind dit een hele lekkere geurkaars. En die wilde ik ook nog even laten zien. En dat waren mijn favorieten voor dit keer. Ik hoop dat jullie de video leuk vonden. Vergeet je ook niet te abonneren. Dan zie je als eerste alle nieuwe video's. Ja, bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei!